Worden je spullen gecontroleerd bij aankomst bij zo'n camping? Ja. Ik zie helemaal voor me dat zo'n bewaker met jouw vibrator in zijn hand staat. Dat was even van plan. Maar die ging rond bij mij, hè? Ik had hem zo in mijn borstzak en toen gingen mensen hem zo gebruiken als microfoon. Ja. Buiten en slikken, de podcast voor je wekelijkse portie seks en drugs. Hallo allemaal. Hey. Ik zit hier met Roos en Diva en ik ben Ralf. En het is weer tijd voor een nieuwe podcast. Ja, podcast. Toch. Over mijn favoriete onderwerp ooit, denk ik. En bezigheid. Anale seks. Yeah. Ja. Festivals. Yay. Yay. Woep, woep, woep. Toch? Het is toch een heel leuk onderwerp. Ja. Ja, ik vind het leuk, leuk, leuk. Dat jij die hebt gekozen. Ja. Vrolijk. Vrolijk onderwerpje, want we beginnen natuurlijk weer een beetje in het seizoen te komen. Mm-hmm. Dus het begon al een beetje te kriebelen. Maar Dief, hoe gaat-ie dan? Ja, goed. Ik kijk uit naar Hot Girl Summer. Hot Girl Summer. Wat is Hot Girl Summer? Vertel. Jij hebt echt geen Hot Girl Summer. Jawel, Ralf. Ik heb mezelf voorgenomen dat dit een Hot Girl Summer wordt. Ik ga elk weekend zuipen en feesten en mannen versieren. No slay. Way. Heb ik bedacht. Zei je het same? Slee, zei je. Oh. Heb je eigenlijk al een mannetje versierd sinds je laatste mannetje? Ja. Nee, helemaal niet. Maar ik was laatst wel op een feestje dat ik dacht, oh oké, okay, er bestaan nog wel leuke jongens. Ze bestaan, dus die bevestiging was fijn. Maar dan durf ik er ook niet echt op af te stappen. Wacht je tot zij naar jou komen? Ja, een beetje. Mm. En er was wel één, ik vond die wel leuk, die ken ik via, maar volgens mij is die drugsdealer. En dat, op zich kan ik dat wel goed gebruiken nu ik hier werk. Het wordt vervolgd. Het wordt een leuke zomer. Ja. En een zomer vol met festivals. Ja. Nou, lekker bruggetje. Hoeveel ga je er pakken? Ik? Ja. Ik denk iets van 5, 6. Zo. Zo. Pittig. Is dat hoe de jeugd het zegt, festival pakken? Nee, ik cringe echt heel erg mezelf. Maar als ik naar Ralf kijk, dan denk ik aan dat soort woorden. Hoeveel ga je de klappen, Ralf? Hoeveel ik klap? Wauw, ja, dat klonk heel raar uit jouw mond. Ja. Hey, hoeveel festivals denken jullie dat er zijn in Nederland? Oh, maar vanaf wanneer is het een festival? Inderdaad. Ja. Vanaf wanneer is het wanneer is het een festival en geen feest? Ja. Ik denk dat het iets een festival is als het niet in een club is, maar ergens buiten. Met meerdere stages. Ja. Dus dat is ook de vraag. Gewoon niet meer daags per se, maar gewoon... Een festival, ja. Kan en door het hele jaar door? Ja. Ik denk 560. Mm-hmm. Ik denk 2687. Zo! Het zijn er 1150. Oké. Okay. Nou. Wat vinden we ervan? Niet normaal, hè? Niet normaal veel. En welk is het grootst van Nederland? Lowlands. Zwarte Cross. Zwarte Cross. Oh. Met 237.000 mensen. Mag jij, Roos? Ik ga naar Lowlands met jullie. Met elkaar, ja. Hey. Ja, ik ga ook naar Lowlands. En naar Waking Life. Dat is in Portugal, gaat iedereen half naakt. Ja, klinkt gezellig. Het is echt een festival voor jou, denk ik. Ja, ja, nee, ja, het schijnt helemaal... En het is een week lang. Ga je dan ook half naakt? Durf je dat? Misschien. Maar is dat de bedoeling? Hoort dat erbij, dat half naakt? Nee, hoeft dat niet. Oh, dat is echt goed. Maar het is wel gewoon hele vrije... En je mag ook geen foto's maken. Dat lijkt me echt heel chill. Ja. Ja. Dan hoef je er ook niet aan te denken. Dus dan kom je er ook niet puur om een soort modeshow te houden. Maar hoe leg je dan herinneringen vast? Hè? Ja, ik ben je er niet gaan, toch? Ja. Nee, ja, onthouden. Als het niet op je Insta staat, ben je niet geweest. Onthouden. Ja, ik weet niet. Maar word je niet al een beetje zenuwachtig, Diva, voor Lowlands? Ja, een beetje wel. Maar dat ligt meer aan... Hoe ga ik 3 dagen lang overleven met slecht slaap en overal mensen? Eén antwoord. Nou, dat kan 2 antwoorden zijn. Oh. Of tering slecht, of ik ga er veel te goed op. En dan gaat het een week later heel slecht. Ja, speed gewoon. Ja, dat dacht ik ook. Toch? Ja. 1 woord. Oh. Nee, je kan gewoon slapen, joh. Of op de glamping. Toch? Ja, nou, het liefst ga ik naar de glamping. Zijn er prinsessen die mee willen naar de glamping? Dat is echt duur, hè? Ja, is wel duur. Ja. Als jij betaalt, ga ik mee. Ja, dat is leuk. Nou, ik ga nog voor een item een sugar daddy zoeken, dus... Perfect. Ik ga het zo calculeren dat het... Wow, maar hoe gezellig dat we met z'n drieën gewoon naar een festival gaan. Ja. We gaan ook met z'n drieën.
Gaan we met z'n drieën ook in een tentje? Nee. Ralf in het we midden. We gaan wel meer mensen. Ik denk echt dat ik jou niet ga zien, Ralf. Ik heb al mensen voorbereid, hè? Ja. Ralf ga je niet zien. Je bent gewoon de hele tijd kwijt. En dan één keer kom je hem helemaal lam tegen. En dan gaat hij zo als een beetje zo'n opa in de hoek. En dan is hij weer weg. Nou, dat klinkt perfect. Ja, mooi. Goed. Gaan we door naar de eerste stelling. Het leek me leuk om dit eigenlijk op te delen in twee delen. Dus de eerste stelling gaat over de voorbereiding voor een festival. En het tweede gedeelte gaat over het overleven op het festival zelf. Overleven. En ja. We praten dan over meerdaags festivals. Ja, niet dat slappe gedoe. Gewoon meerdere dagen naar een festival toe. Als je je niet goed voorbereidt, heb je een kutfestival. Zo. Ja, Roos. Ik denk dus dat jij je heel goed voorbereidt op het festival. Eerlijk. Dat is grappig, dit zei je al. Maar eigenlijk de eerste keer dat ik naar een festival ging, dat was, ik achtervolgde gewoon een jongen die ik leuk vond. En hij zei dat hij daarheen ging. En het was ergens in het buitenland, ergens in Bulgarije, in the middle of nowhere. 7 dagen lang, alleen maar sidetrends. Het stopt niet. En ik was gewoon last minute daarheen gegaan. En echt amper voorbereid. Ik had een tent mee, maar ik wist niet wie er kwam. Ik wist niet wat voor muziek het was. Ik wist niet hoe lang het was. En ik achtervolgde hem gewoon blind voor die liefde. Wist hij wel dat jij er was? Ja, ja, hij had me wel uitgenodigd. Maar het was een soort van allemaal heel ingewikkeld. Want hij vond me wel leuk, maar... Wat heb je toch met die jongens de hele tijd? Nou, het lijkt alsof jij gewoon de hele tijd in hele rare situaties komt door vriendjes van jou. Weet je nog over dat je vertelde over die pil in die taxi? Was dat met diezelfde vriend? Nee, dat is iemand anders. Zie je, dat was weer iemand anders. Wat gebeurt met hier? Wat je allemaal doet voor de liefde, jongens. Och, maar ja. Waar haal je ze vandaan? Ja, tegen op straat. Diva wil gewoon iemand. Ja. Maakt niet uit hoe gek. Maar ik was toen helemaal niet voorbereid. Maar dat was gewoon fantastisch. Maar nu, ja, je hebt ook wel gelijk. Ik had vorige keer wel... Neem je knutselspullen mee? Ja. Wel een aantal dingen. Gewoon een paar neem je knutselspullen een paar mee naar een festival? Gewoon wat, weet je hoe leuk dat is? Want jullie lachen, maar jullie gaan op Lowlands zitten. Jullie, Roos, mag ik ook even? Je plakt dat toe. Roos, mag ik ook even? Ik had een Home Sweet Home bordje, weet je wel zo. Die van de Xen of zo. Voor de tent, lampjes mee. Oh, dat is zo leuk. Dat is echt fun. Maar ben jij zo iemand die dan de hele dag op die camping blijft? Ik vind het daar wel echt heel leuk. Maar dan, nee, ik ga ook wel terrein op. Maar hoe bereid jij, heb je een hele paklijst ook die je zo afstreept? Ja, ik heb, willen jullie hem? De grote Roos paklijst. Oh, elke keer als ik op vakantie ben en ik vergeet iets, zet ik meteen op. En dan uiteindelijk kom ik op een punt dat je gewoon nooit meer iets vergeet. Oh. Ik heb nog nooit zoiets Roos gehoord als dit. De grote Roos paklijst. Ja, maar Roos, wat staat er dan op die paklijst? Wat zijn de meest bijzondere dingen die op de lijst staan? Oké, ik ga het bekijken. Ik ga het hem bijhalen. De grote Roos paklijst. Oké. Hij is echt lang. Kijk, ga je laten zien? Roos! Jezus. Oké. Even kijken. Wat staat erop? Het begint allemaal heel normaal. En dan komen de dingen die ik wel eens ben vergeten. Zoals vibrator. Dan bouw je toch, hè? Nee, waarom neem je een vibrator mee naar een festival? Wanneer ga je dat doen? Nou, als je zin hebt in seks. Ja. Wat? Zo simpel is het. Oké, we gaan door. Neem je echt een vibrator mee naar een festival? Ja, maar ik kan niet zo goed vingeren, jongens. Dus ik heb dat gewoon nodig. Kan je niet dan 2 dagen niet vingeren? Ja, maar kijk. Stel, je hebt een perfect moment en je denkt, weet je wat nu chill zijn? En je hebt het niet, dan bouw je. Je kan altijd niet gebruiken. Oké, we gaan door. Wow. Vochtige doekjes. Die, dat is lifehack. Ja. Altijd, elke situatie. Okay, je bent een lifehack. Waterpistooltjes. Even kijken. Vaccinelichtjes. Dit is ook gewoon mijn vakantielijst. Films downloaden van tevoren, zodat als je geen Roos, data... we gaan toch geen film kijken Jawel, op Lowlands? Als jij nog space, maar je bent ook moe en je ligt in de tent. En dan ging ik zo Daily Dose of Internet kijken van die korte meme-filmpjes. Laten met z'n vieren in de tent. En we gingen helemaal stuk en het was fantastisch. Maar komt het voor dat je geen data hebt bij een festival? Ja, of dan laat het langzaam. Of je wil niet dat je mobiel snel leeg gaat. Wow. Oh. Externe opladers, Chromecast, powerbank, Chromecast. Thermometer... droge shampoo, pasjes, hoodie, iets met een capuchon. Ja, belangrijk. Ja, die snap ik. Maar wacht, hoe neem je dit allemaal mee? Want dit moet je dus allemaal tillen naar de trein toe. Ja. Hoe doe je dat? Ken je van die boodschappenkarretjes dat je dan op wielen? Ja. Dat is nice. Die doe je? Ja, die trek je gewoon achter je aan. Doe je in je grote rugzak. Ja. Daar zit in. Slim. Ja, maar dat zijn allemaal kleine dingetjes dat je denkt... Oh, ik neem het wel niet mee. En dan ben je daar en dan bouw je toch. Worden je spullen gecontroleerd bij aankomst bij zo'n camping? Ja. En ik zie helemaal voor me dat zo'n bewaker met jouw vibrator in zijn hand staat. Was even op land.
Maar die ging rond bij mij, hè. Ik had hem zo in mijn borstzak. En toen gingen mensen hem zo gebruiken als microfoon. Oh, okay. Ik dacht... En daarna heb je me in je kut gedouwd. Ja? Met al die bierhanden eruit. Nee, ja, dat was je dan toch even. Dief, ik denk echt dat jij niet 3 dagen gaat volhouden met het festival. Ik denk dat echt. Van tevoren al afhaak. Ik denk dat jij... na 1 avond. We kunnen wel, precies, we kunnen wel even een soort poeltje maken. Van, ik denk dat jij het 1 avond volhoudt en dan, en dan kut hebt geslapen die nacht en dan naar huis gaat. Ja, zaterdagmiddag, ja, ja. 2:30. Ik denk ook dat mijn moeder me komt ophalen. Ja, dat denk ik echt. Oh, maar je hebt het wel geprobeerd. Ik vind het wel heel stoer. Ja. Oh, wat lief dat je nu al lof geeft voor dat ik het heb geprobeerd en het zijn er nog niet eens. Ja, maar ik zie, jij bent er gewoon niet voor gemaakt en dat is prima. Nee, ik denk het ook niet. Maar waarom wil je dan toch wel doen? Nou, ik hou wel heel erg van muziek. Oké. Dus ik hou echt van, bijvoorbeeld als ik naar Coachella kijk, dan denk ik, oh, dat is echt mijn droom om daar naartoe te gaan. Want je hebt letterlijk al mijn favoriete artiesten in 1 weekend. Dus dat vind ik het leukste. En ik vind de sfeer ook wel leuk. Maar heel vaak is het gewoon te veel. Te veel prikkels, te veel ellende, te veel, ja. Te veel om me heen. Ja. Maar ik weet het nog niet zo goed. Ik hou wel gewoon, dat is het, gewoon de muziek, denk ik. En dit vraag ik dan wel toch aan Roos, want ik denk niet dat die voor dat ooit heeft gedaan. Maar hoe neem je dan drugs mee naar binnen? Ja, in je BH. In je BH? Ja. Is dat de truc? Ja. Maar ik denk, mogen ze niet kijken. Kan me voorstellen onderbroek. Dat je een groot pak drugs meeneemt. Weet je, ik weet niet of het slim is om dit te zeggen, maar vorige keer was ik op Lowlands en dan had je gewoon een rij waar werd gecontroleerd en dan die andere werd gewoon niet gecontroleerd. Dus dan kon je gewoon kiezen. Ja, dat is niet waar. Er is natuurlijk nooit genoeg mankracht om al die tenten door te gaan. Dus normaal is dat een soort steekproef, maar daar was het gewoon 1 bepaalde rij waar je zag dat ze waren daar helemaal niet, ze lieten iedereen door. Ja. Maar sowieso, ja, zo gedetailleerd zoeken ze niet. En in je BH is alles veilig. Nee, het wordt misschien wel een beetje gedoogd, inderdaad. Tuurlijk, ja, want zonder drugs was het halve festival niet uitverkocht. Ja, dus, ja. Ja, is dat echt, wordt er zoveel drugs gebruikt, hè? Ja. Ja? Ja. Maar, kijk, ik werd dus zelf altijd heel bang. Dat ik dacht, dan zat ik op de weg ernaartoe, zat ik altijd denken, wat nou als ik word gepakt? Dan heb je hier gewoon een heel jaar naar uitgekeken. Mm. En dan heb je gewoon, weet ik veel, een klein beetje drugs bij je. En dat je er dan wordt uitgestuurd of nu wordt binnengelaten. Ja, dat is een grote nachtmerrie. Nou, nee, wacht. Ik ga eerst wat anders zeggen. Ik heb even gekeken voor wat extra inspiratie van hoe je het allemaal goed mee kan nemen. En er zijn een paar trucjes. En die wil ik graag met jullie delen. Leuk. Namelijk in een opengesneden riem. Dus aan de binnenkant dan dat doen en dichtnaaien. Zo, maar dan ga je echt professioneel. Ja, ja. Een pindakaaspot. Hmm. Classic. In een haarklip. En dan in je haar. Je hebt ook haarelastiekjes met een ritje erin. Ja? Ja, van die scrunchies. Oh. Ik weet niet wat het is, maar goed. Okay. Onder ingevlochten extensions. Zo. Ook professioneel. Gewoon in je hand houden als je gefouilleerd wordt. Ja. Wie checkt daar? Nee, is zo simpel. Maar gaan ze dan niet vragen, doe je handen zo open? Je moet toch altijd je handen zo spreiden als je gefouilleerd wordt? Ik weet het niet. Nou. Nee, dat doe je denk ik automatisch. Maar nog nooit heeft iemand gevraagd, spreid je handen. Ja, of die gaat dan in je handen checken. Dit klinkt als een te simpele hack. Ja. Tussen je schaamlippen, in de anus. Ja. Of het stukje tussen je anus en je balzak. Blijft dat plakken? Of hoe? Nou, daar doe ik het altijd. Is dat dan meer dat zweterig is en dan zo pritstift? Ja, je krijgt wel van zo'n warme zak met pillen. Ja. Oh, vroeger op het schoolfeest wilden we dan stiekem drank meenemen. En dat deden we dan in zo'n breakers pakje. Oh, weet je wel? Goeie. Dat je zo op zo... Doe je de yoghurt eruit en dan doe je de rum in. En dan doe je dat dus op dat plekje. Dan wordt het helemaal warm. Ben je gewoon lauwe bal temperatuur rum aan het drinken. Echt ook heel daar vies. Is een markt voor. Nee. Maar met drugs kan het beter, want dat mag best warm zijn. Hey, en in je sok? Ja, ik heb toch het idee dat dan nog wel eens wordt gecheckt als je schoenen uit moet doen. En dat ze dan even... Ja. Ik heb de hack. Je hebt voor meiden of voor mannen die het leuk vinden om dat ook te dragen. Van die braletjes, dus die BH's zonder beugel. Daar zit vaak zo'n vakje in. Of bikinitopjes waar de vulling uit kan halen. Oh, ja. Shit. Daar kun je hem dan in doen. Ja. Diva, ik denk dat we jou gewoon helemaal volstaan met drugs. Want jij wordt sowieso nooit gecontroleerd. Ik denk aan die scène van The Wolf of Wall Street. Ja. Dat die zo... Toch, een hele pakken speed. Gewoon alles op Diva. Maar waar heb je het zelf dan verstopt wel eens? Rolf? Gewoon daar, in mijn anus. Ja. Nee, geintje. Dat plekje tussen mijn anus en mijn ballen. Echt? Tuurlijk. En dan eerst met pritstift? Nee. Oh. Ja, hoe plak je dat dan vast? Ik heb toch gewoon een onderbroek aan.
Ja joh, het is ook helemaal niet zo moeilijk. Nee, het ja, is okay. niet zo moeilijk. Okay. Maar ik zat even te denken, wat nou als je wel wordt gepakt? Ja. Dat dus mijn grootste nachtmerrie. Wat gebeurt er dan? Heb je dat uitgezocht? Dat heb ik uitgezocht. No. Ik heb gebeld met 2 advocaten. Wow. Nee, wow. Ja jongens, wow. Het is niet normaal wat Team ik hiervoor research. Heb gedaan. Kate Lans en Loeke Korfker. Oké, klinkt goed. Ja, klinkt heel professioneel. zij hebben hier heel veel ervaring mee, want zij zijn vaak ook naar festivals gegaan waar ze dan mensen ter plekke hulp hebben aangeboden. Wow. Dus zij wist precies wat je moest doen. Wat er namelijk gebeurt is, het ligt vaak ook aan het festival, maar als een festival jou pakt met drugs, dan kan het jou gelijk overleveren aan de politie. Ze kunnen een zero tolerance beleid hebben, waardoor je het festival niet meer op mag en je er gewoon vanaf wordt gestuurd. Die geef je door aan de politie. En daar hangt het eigenlijk af of je een gebruikershoeveelheid bij je hebt of met motief om te dealen. Oh, dus dat verschilt qua hoeveelheid. Dit kan verschillen per regio, maar over het algemeen is een gebruikershoeveelheid minder dan 5 gram bij hash of wiet. Maximaal 0,5 gram bij harddrugs, zoals cocaïne, speed enzovoort. Mm. Of 1 ecstasypil en minder dan 5 milliliter GHB. Okay. In dat geval kan de politie gewoon de drugs innemen en die kan dan je gewoon weer vrij uitlaten. Mag je dan terug naar het festival? Nou, dat is dus een hele goede vraag. Trouwens, je krijgt ook geen strafblad, wat heel fijn is. Oh, chill. En nice. Wat ik me dus dan afvroeg, maakt dat festival dan een notitie van je naam of zo, of weet het dan wie jij bent als het je overleeft aan de politie. Die kans is best wel klein, want er komen zoveel mensen binnen. Oh. Hoe groot is nou de kans dat ze jouw gezicht herkennen of noteren, weet je wel? Je kan het gewoon opnieuw proberen. Dus je zou het opnieuw kunnen proberen. Maar dat ligt natuurlijk alles aan het festival. Maar stel je nou voor dat je meer hebt dan een gebruikershoeveelheid en je wordt overgeleverd aan de politie. Wat gebeurt er dan? Nou, vaak zullen ze zeggen dat je recht hebt op een advocaat, maar dat heel lang kan duren. En dat het gewoon makkelijker is, handiger, als je een strafschikking tekent. Oh. Mij is op het hart gedrukt om altijd te zwijgen en wachten op een advocaat. Oh, wat sneaky dan. Je hebt recht op een advocaat die is gratis. En die kan je ofwel in het echt of telefonisch spreken. En die kan jou advies geven. Want het verschilt nog wel eens per persoon. Wat zij altijd zeggen is in ieder geval dat je mond moet houden. Want de politie en daarna de rechter moet kunnen bewijzen dat jij drugs in bezit had. En harddrugs. Ter plekke kunnen ze de drugs testen. Maar dat houdt geen stand in een rechtszaak. Daarvoor moet het namelijk naar een lab toe gaan, waar het echt officieel wordt getest op de hoeveelheid van welke drugs erin zitten, om te bewijzen dat jij in het bezit was van drugs. Want het nemen van drugs is niet illegaal, maar het in bezit hebben wel. Je overtreedt daarmee de opiumwet. Dus moet de politie kunnen aantonen uiteindelijk dat jij echt drugs in bezit had om jou te kunnen vervolgen. Maar dat kunnen ze dan toch? Niet in dat lab ter plekke. Wel, maar waarom is het dan slimmer om te wachten op een advocaat? Omdat een advocaat jou sowieso bij kan staan, want de situaties kunnen nog wel verschillen. Maar over het algemeen, dus eigenlijk het grote advies wat ze zeiden, is hou gewoon je mond. Want op het moment dat jij zegt, het waren drugs van een vriend van mij en ik had het in bewaring, daarmee beken jij dat jij drugs in bezit had. En daarmee kunnen ze je vervolgen. Want het overtreden van die opiumwet is geen grap. Als je wordt gepakt, krijg je een strafblad. En daarmee en ook nog met een aantekening dat je harddrugs in bezit had. Dus zo'n strafblad, dat zou betekenen dat je niet meer in de zorg kan werken of geen leraar meer kan zijn of weet ik veel, bij de politie kan werken. Dat heeft allemaal echt best wel grote nadelen. En als jij dus ter plekke bekent of zo'n strafschikking tekent, dan krijg je dus een strafblad. En dat klinkt dus best wel aantrekkelijk, want je bent waarschijnlijk helemaal eraan. En zo'n politieagent die zegt tegen jou, hey, je kan ook gewoon nu vanaf zijn en tekenen. Dan krijg je een boete van €500 ongeveer. Maar je mag wel gelijk weer gaan met strafblad. Of je houdt je mond, je wacht op een advocaat en loopt het risico dat je dus ook meegenomen kan worden naar het bureau. Daar kunnen ze je voor 9 uur maximaal vasthouden. En daarna moet ze je daar vrijlaten als het onderzoek niet meer loopt. Dus na 9 uur word je weer vrijgelaten, heb je geen strafblad, zijn wel je drugs ingenomen. Maar
kan je een douche nemen, naar huis gaan en de volgende dag gewoon weer naar het festival proberen te gaan als ze je niet meer herkennen. Maar ik snap het toch niet helemaal. Want okay. Als je dan zwijgt, wacht op een advocaat en dan gaat het proces allemaal lopen. Zij gaan het toch alsnog testen, die politie. Dus vroeg of laat krijg je toch hetzelfde strafblad. Nou, wat die advocaten zeiden was, ze sturen uiteindelijk nooit daadwerkelijk die drugs naar dat lab toe. Waarom niet? Ja, dat is allemaal weer... Ze krijgen zoveel van die mensen daar. Dus het is zoveel gedoe dan bij iedereen dat er... Er is dus een grotere kans dat het niet wordt bevestigd als je het zelf niet bevestigt. Ja, dat zij het niet opsturen. Want zo'n strafschikking, om even uit te leggen, is dus dat je eigenlijk tekent voor je straf zonder tussenkoming van een rechter. Dus zonder onderzoek. Er is dan geen rechter aan te pas gekomen. Er is geen onderzoek. Jij bekent eigenlijk gelijk en daarmee... dus beken je straf en krijg je een strafblad. Maar dat moet je dus nooit doen. Dus het advies, hou je mond, werk mee, niet bekennen. En op een gegeven moment ben je weer op vrije voet en kan je het gewoon nog een keer proberen. Of neem geen drugs mee. Of neem geen drugs mee. Maar ik heb een beetje een domme vraag. Want als jij betrapt wordt met een hoeveelheid drugs, dan is het toch al overduidelijk dat het van jou is. Dan kun je toch niet meer... Ja, wat heeft zwijgen dan voor zin? Maar zij moeten aantonen dat het drugs zijn. En dat het harddrugs zijn, bijvoorbeeld. Nee. Maar wat nou als je wordt gepakt door de politie? Wat kan je dan het best doen? Als jij meer in bezit hebt dan een gebruikershoeveelheid... moet de politie aan kunnen tonen dat jouw drugs daadwerkelijk drugs zijn. Jij bent dan in overtreding van de opiumwet, of daar word je van verdacht. En zij moeten dan die drugs naar een lab toesturen dat aantoont hoeveel van welke harddrugs er daadwerkelijk in zit. Alleen dat houdt stand in een rechtszaak, waardoor je vervolgd kan worden en een strafblad kan krijgen. Zolang jij niet bekent ter plekke, moet zij dat hele proces doorlopen. En dat doen ze bijna nooit. Uiteindelijk sturen ze eigenlijk ofwel een strafschikking tekent, of bekend dat je drugs bij je had. Dan zeg je bijvoorbeeld, deze drugs zijn van een vriend van me, maar ik had het alleen maar bij me. Dan beken je dus nog steeds dat je in het bezit was van drugs. En daarmee ben je schuldig. Dus wat je het best kan doen, is je mond houden. En zeker niet de strafschikking tekenen die zij jou daar ter plekke geven. Want daarmee zeg je dus eigenlijk, ja, ik had drugs bij me en er hoeft geen rechten aan te pas te komen, want ik beken al. Dan betaal je een boete en krijg je een strafblad. En dat heeft best wel veel gevolgen. Mm-hmm. Daardoor kan je geen leraar meer worden, of in de zorg werken, of bij de politie. Dus daar wil je echt ver vanaf blijven. Dus wat kan je het best doen? Je moet je mond houden. Wachten op smile een, and wave. Ja, wachten op een advocaat die je kan bijstaan. Die kan je ook telefonisch advies geven. Daarmee loop je wel het risico dat je mee kan worden genomen naar het bureau. De politie mag je daar maximaal 9 uur houden. En na die 9 uur moet ze je weer vrijlaten. Je kan dan nog steeds wel verder vervolgd worden. Dus als ze daadwerkelijk wel die drugs naar het lab sturen, dan kan je nog steeds in een rechtszaak dat strafblad krijgen. Maar die kans is eigenlijk best wel klein, omdat ze vaak niet die drugs daadwerkelijk opsturen. Wow. Dus op dat moment heel kut. Je bent waarschijnlijk helemaal eraan. En je gaat mee naar het bureau. Zit daar superlang. Helemaal kut. Maar uiteindelijk zou je zomaar weg kunnen lopen zonder strafblad. En dat is voor iedereen denk ik fijn. En heb je een goed verhaal. En je hebt een goed verhaal. En je zou het de volgende dag gewoon weer zonder drugs nog een keer kunnen proberen. Ja, want wie zegt dat festival nou weet wie jij bent en dat jij in overtreding was. Maar dit gaat dus alleen over als je meer dan de toegestane gebruikershoeveelheid op zak hebt. Ja. Met minder... Zou je ook vervolgd kunnen worden, dan krijg je waarschijnlijk een kleine taakstraf. Maar als je geluk hebt, dan nemen ze je drugs in en laat ze je vrij. Okay. Dus ik weet wel wat ik voortaan ga doen als ik word gepakt. Ik dacht altijd lekker meewerken, alles vertellen. Oh. Dan ben je zo vrij. Wat willen ze dat je dat denkt? Ja. Kunnen we dit op een goeie andere tips. Manier oplossen? Ja. Ja, precies. Oeps. Oepsie, meneer. Goed, dan gaan we door naar de tweede stelling. Als je nooit naar een festival bent geweest, heb je niet alles uit het leven gehaald. Shampie. Oh, daar zeg je me wat. Ja, dat is een harde stelling. Ja. Ja. Wat denk jij, Dief? Ik vind wat ik wel altijd vind bij festivals, ik vind het zo cute dat zoveel mensen dan samenkomen en dan allemaal blij zijn en dansen op muziek en het leven vieren. Dus ik vind dat wel gewoon echt iets
van deze tijd, wat je gewoon meegemaakt moet hebben. Wat zeg je dat lief, Diva? Ja, maar zo zie ik dat. Dan denk ik van, wauw, al deze mensen zijn zo samengekomen. En dan denk ik, af en toe denk je dan van, wat is de mensheid toch schattig. Ja. Oh, wat lief. Word je betaald om dit te zeggen? Ja. Nou, mijn ouders organiseren festivals. Oh, dus ik heb geen onderdak zonder dit te kunnen promoten. Maar welk festival organiseren? Nee, mijn ouders organiseren dancefestivals. Oh ja, oké. Dus niet meerdaags met camping en zo. Mm. Maar al best wel lang, al meer dan 10 jaar. Dus ik ben er een beetje mee opgegroeid. Ik vind het leuk om te zien hoe mensen dan worden verenigd door muziek. Ja, ik heb ook hele vriendengroepen soort van bij elkaar zien komen. Op mijn vriendengroep met vriendengroep van mijn toenmalige vriendin. Ja. Daar heb ik dus toen ook helemaal een relatie mee. Helemaal verliefd geworden op dat festival. Dus het heeft altijd wel een speciaal plekje. Ja, ik vind het echt top. Ja. Want wat maakt het nou zo magisch? Weet je wel, magisch. Ja, dat zeg je heel mooi. Ja, hè? Ik denk omdat, vooral bij meerdaagse festivals, omdat je blijft slapen, omdat het geen eindtijd heeft, dan voelt het alsof je even allemaal in dezelfde ervaring zit. Alsof de rest van de wereld even niet bestaat. En bijna een soort, ja, het creëert inderdaad sneller vriendschappen. Omdat je gewoon samen even een weekendje weg bent met z'n allen. En het voelt alsof dat deel van die nacht, van het nachtleven, waarin alles kan, gewoon helemaal wordt doorgetrokken 4 dagen lang. Ja, ja. Ja. En ja. Dat kan ik zo gelukkig worden als ik denk, niemand gaat naar huis. Of zo. Dat idee, je hebt toch wel eens op zo'n avond uitgaan, dat je dan zo bang bent dat mensen dan naar huis gaan. Ja. En dat je daar zo geen zin in hebt. En op dat festival gebeurt dat gewoon nooit. Nee, dat iedereen blijft gewoon lekker in de buurt. Nou, ik heb dus dan een vraag voor jullie, want op een gegeven moment moet je wel weer naar huis. Maar hoe pak je dan weer het normale leven op? Heb je nooit een after festival tip? Ja, holy shit. Ja, dat gaat dat dan dus ook niet. Dan lig ik echt een week af, hoor. Ja? Ja. Maar het is toch raar om van bij te komen, want het klinkt een beetje hoe Roos het omschrijft, alsof je op een soort van andere planeet bent geweest. Ja. En dan ga je weer terug naar het normale leven. Maar zo voelt het ook. Het is dus ook heel raar als je dan terugkomt en je ziet dat iedereen nog gewoon aan het werk was en dat nog allemaal doorging. En dan denk je van, waar zijn jullie allemaal geweest? Jullie hebben zoveel gemist. Wat doen jullie hier, toch? Waar ga je heen? Ja, maar na 5 dagen of zo, dan denk je ook, je eigen douche. De supermarkt, dan denk ik echt, dat is een soort heilige graal. Want dat is een soort onbereikbaar iets, omdat alles zo kapot duur is daar. En eten is zo schaars. En dan kan je daar ook weer helemaal van genieten. Ja, het klinkt zo overdreven, maar ik keek er echt helemaal naar uit. Ja, ik kan me wel voorstellen, want je wordt ook zo vies op zo'n feest. En dat vind ik ook het mooie eraan. Dat het voelt als een soort survivalen, toch? Ja. Dus je komt vroeg aan en je zet gewoon door. En je kan niet meer, maar dan ga je nog een avond. En dan denk je, wow, heb ik dat gedaan? Ga je nog een avond? En dan blijf en op een gegeven moment zijn ze op die maandagochtend met iedereen zo om je heen. En je weet gewoon van, ja, wij hebben het allemaal gehaald. Weet je wel? We zijn er nog. En dat voelt helemaal top, gewoon. Ja, voel je dan ook top? Ik voel me een soort kunstmatige top. Kunstmatig top, nee. Dat is ook een manier. Echt. Maar ik denk niet dat het echt voor iedereen is weggelegd. Want, nee. Want jij zit ook al een beetje dief van, hou ik het wel vol? Ja, zeg maar echt meerdaags, dan denk ik wel van, hoe? Want wanneer is het niet iets voor jou, denk je, een festival? Nou, ik denk sowieso dat het niet echt iets voor mensen is die niet goed tegen grote groepen mensen kunnen. Ik had bijvoorbeeld wel na corona toen naar het eerste festival dat ik weer ging, dus dat dancefestival, toen dacht ik wel even van, jezus, het is lang geleden dat ik zoveel mensen bij elkaar heb gezien. En toen had ik samen met een vriendin dat we echt even ons terug moesten trekken en denk van, oh shit, hoe gaan we dit overleven? Ja. Maar ik denk ook weer bij een meerdaags festival, op een gegeven moment raak je daar dan ook weer sneller aan gewend. Ja, oh ja, dat is waar. Hey, en hebben jullie echt hele lage dieptepunten gehad op festivals? Ik was met één vriendin en zij was gewoon constant, wilde ze samen zijn. En waar ik ook heen ging, kwam ze achter me aan en was naar me op zoek. Maar waar was jij dan dat je de hele tijd alleen? Ik was gewoon heel vaak samen, maar dan soms sliep ik en was de ander weg. Dus ging ik vast naar een meertje of zo. Of dan raak je elkaar kwijt en dan, als iemand je dan kwalijk neemt dat je niet bij diegene bent. Ook al doe je je best, weet je, echt, je hebt geen verbinding. Dus sta bij de boom. En dan sta je bij de boom en dan krijg je iets binnen van een half uur terug. Ja. En als je dat dan iemand kwalijk gaat nemen, dan gaat het niet lukken. Maar dat is je dieptepunt? Je gênante? Ja, want het was echt een flinke discussie dat we daardoor hadden gekregen. Waarin ik gewoon heel verdrietig werd. Oh, ik dacht, ik deed helemaal niet expres. Oh, ja. Dus dat matchte gewoon niet samen. Nee, wat waren jullie dieptepunten dan? Ja, mijn is wel even net iets anders. Ja, zeker. Gewoon een kater. Heel benieuwd. Ben je bij iemand anders in de tent gestoken? Nee, het was mijn eerste jaar Lowlands. Toen was ik 18 of zo.
En het was volgens mij op de vrijdagavond en we waren nog aan het indrinken, maar heel veel wodka Red Bull. Lekker. En nou, dat slaat zo lekker op je maag. En op een gegeven moment liepen we naar het terrein toe met z'n drieën of zo. En ik dacht, ik laat even een klein scheetje. Oh nee. Maar toen poepte ik dus gewoon vol in mijn broek. Nee. Echt, toen was je op het terrein? Ja, nee, zo naar het terrein toe. Oh. En toen zei ik zo, hey jongens, ik ga nog even naar de tent. Ik ben even iets vergeten. Dus en we sliepen ook met z'n drieën in de tent. Toen ben ik naar die tent gegaan. En toen dacht ik, ik moet mezelf even verschonen. Dus toen ging ik dat doen met een wc-rol. Ging ik mezelf een beetje schoonmaken. Bij de tent? Onderbroek weggegooid. Ja. Bij de tent? Ik dacht, dat gaat wel. En ik had zo heel netjes, had ik zo één wc-papiertje zo op dat bed gelegd. En daarboven dan allemaal papiertjes voor met kak. Weet nee. je wel, van, oh, dan raakt het de rest niet aan. En ja, weet ik niet. Het lag gewoon, het stond gewoon goed daar. Oh, en toen dacht stond. Ik... Poepen niet te staan, Rand. Ja, maar het was een soort toren. Nou, goed. En toen dacht ik, nou, ik ben weer schoon. Ik kan weer naar het terrein toe. Dus de hele avond gehad. Superleuk. Eerste keer drugs gebruikt, alles. En toen kwamen we terug. Was je vergeten? En toen hoorde ik zo die guy met wie ik liep. Wat is dat? Ik zou... Oh ja, nee. Oh, gadverdamme, wat is dat? Nee. En dat heb ik dus gewoon vol ontkend. Oh. Jezus, wie heeft dit gedaan? Dus weer een soort totaal mysterie. Hè? Wie heeft in onze tent gekakt en wat gebeurt hier? Ik zei, ja, heel raar. Oh, wie doet zoiets? Nou, toen zei ik ook heel snel, nou, ik ruim het wel op. En nee, zo. Ik wow. gaf, weten goed. Ze het al? Hoorden ja, ze dit nu voor nou, ja, nou, dus het hele festival lang. Zo, wow, ja, was echt raar. Hè? Zo, ja, was echt heel gek. En toen zaten we zo in de trein terug. Toen gingen we ergens eten. Toen zei ik, nou jongens, ik was het. Ja, ik had gewoon in mijn broek gepoept. hoe reageerden ze? Ja, gechoqueerd. Echt gechoqueerd. Waarom voel je niet op het bed? Weet ik veel. Ik zei toch dat we heel veel. Ik zei toch dat we heel veel hadden gedronken. Ja. Oh ja, je was natuurlijk lam. Ik was heel dronken. Maar heb je er daarna nog in geslapen? We hebben er allemaal lekker in geslapen, ja. Ja, maar kijk, ik kan nog even benadrukken dat de poep dus niet het matras heeft geraakt. Want er lag een papiertje dat kan je onder. Helemaal niet benadrukken. Ja, zeker. Als je dat vergeet. Echt, zweer ik jou. Laten staan, dan kan je dat ook echt niet benadrukken. Onderbroek had ik wel weggegooid. Super. En waar had je die onderbroek naartoe gegooid? In een andere tent? Even in een andere tent gegooid. Nee, ergens op een vuilnisstapel. Ja. Ik vind het heel grappig dat, is wel dat vies, je hè? Zei van... Wow, wie doet zoiets? Ja, hè? Ja, denk je nou echt dat ik dat op de vrijdagavond al ga bekennen? Dat ik dat soort dat poepjongetje word van Lowlands? Nee. Dat is wel een hele goede, wel overwogen keuze. Nu ben je toch? Wel echt ja. Online. Ja, nu ben je met het poepjongetje van Lowlands. Zelf gedaan. Ja, ik weet het. Maar dat was dus wel echt een dieptepunt. Weet je wat een dieptepunt is? Nou? Als ik altijd langs die tenten loop. Die dan naast het wc-gebouw staan. En op een gegeven moment loopt dat wc-gebouw vol. En dan zit er zo'n beetje zo... loopt het zo helemaal die tenten in. En zijn er altijd zo die voorste rij... zit dan gewoon vol met pis en kakwater. Stop! Ja. Ik ga niet meer naar... Plaats je tent tactisch, alsjeblieft. Echt. Ja, maar die vat is geweldig. Het is magisch. Het is echt magisch. Hey, kennen jullie die documentaire over Woodstock? Ja. Dat was dus de tweede Woodstock in de 90s. Of, man. Dat was ook intens. Dat ze uiteindelijk door dat poepwater gingen slijden. Ja, bereid je voor, zoals Lowlands ook. Dat is een beetje Zwarte Cross, toch? Ja. Een fire festival. Oh, goed. Dan, zoals beloofd, hebben we nog een aantal survival tips voor op het festival. En Roos, ik denk dat ik deze van jou heb genakt, want dit stond allemaal in een artikel. Ja, die heb ik dit geschreven. Is van jou? Dit is mijn inpaklijst ook. Nou, echt? Ja, die staat erboven, staat ook een inpaklijst. Ik was ooit webredacteur, dus dan schreef de artikelen. Oké, okay, nou, als je iets wil aanvullen, dan kan dat. Er stond in, op de achtergrond van je telefoon moet je naam en telefoonnummer zetten. Nou, niet je eigen telefoonnummer. Oh nee, maar van iemand anders. Dus als je, ja, dat gaat niet goed. Zo heb ik echt veel mensen... Ik kreeg echt meerdere appjes na die zomer van... Roos, je hebt hierdoor echt mijn mobiel gered. Van vriendinnen en zo. Sick, ja. Oh, want als je hem dus kwijtraakt, dan kan je gewoon weten wie je moet bellen. Bij binnenkomst worden de dopjes van je flessen afgenomen. Oh, ja. Ik weet echt niet... Oh ja, omdat die dopjes kwijtraken of in de grond gaan of zo. Zodat je meer drank haalt, dacht ik. Ja, maar ook die dopjes die gaan heel diep die grond in. Die kunnen niet opruimen. Weet je waarom het ook is... Als je een flesje met dopje dicht draait, dan kun je minder ver vertrappen. Snap je wat ik bedoel? Nee. Als je het dopje erop hebt zitten, dan kun je het flesje minder vertrappen. Dus dan verstap je eerder. Dit kan niet ik denk waar niet zijn. Dat dat reden is. Volgens mij is dat echt zo. Dit kan niet waar zijn. Hallo, ik heb achter de bar gewerkt. Oké, nou dan is het wel waar. Okay.
Sick. Deze vond ik heel leuk. Schone, nieuw gekochte sokken en ondergoed mee. Dat is lekker. Oh ja. Toch gewoon een vers pakketje. Oh ja, chill. Ik ken dus iemand die dit gewoon standaard, die gewoon standaard een nieuw gekochte schone onderbroek in zijn onderbroekenla heeft voor als hij even een kutdag heeft. Oh, je kan hem zo uitpakken en dan een schone onderbroek aan. Oh, niks beter. Ja. Drugs al in porties delen. Mm. Dan hoef je dat niet te doen als je niet meer kan kijken of in je tent hebt gepoept of zo. Screenshot nemen voor als je bijneemt. Oh ja. Dus dan weet je, ja, precies. Dus dan weet je altijd precies wanneer je voor het laatst bijgenomen. Ook een tip. Ja, want je denkt, oh, dat onthoud ik wel. Maar straks is het concept van tijd helemaal weg. Ja. En dan denk je, hé. Hey. Oh, ja. En dan, ja. Slim. Deze moet je even uitleggen. Een logboek maken, Roos. Dat is leuk. Oké, okay, dus je bent met je vrienden. Sta je allemaal bij elkaar met de tent. En zoals ik al zei, je raakt elkaar constant kwijt. Want die is daarheen. Dus je hebt gewoon in het midden het centrale logboek. En als je dan bij de tent komt, zeg je even... Hey, 14 uur al, Roze zie je. Ik heb net iemand ontmoet. Hij heet Limonade. True story. En hij heet Limo. Ja, Limo. Ja. Nou, en dat schrijf je op. En dan kom je bij de tent. En ik denk, oh, gezellig. Ralf was hier net. En hij gaat nu hierheen. Dat is fantastisch. Dan heb je gewoon het gevoel dat je verbonden bent. Oh, dat vind ik heel leuk. Dat is toch eigenlijk best leuk. Heb je dat helemaal zelf bedacht? Ja, ik heb het Facebook altijd mee. Wat schattig. Ja. Roos, ik denk dat ik wel even bij je langs ga. Ach, ja, en laatst is eten meenemen. Ja, of niet. Boeien. En oordopjes meenemen. Ja, belangrijk. Zodat je geen tinnitus krijgt. Of kopen op festival, kan ook. Ja, en dan die minimaal met van die niet van die gele schuimdingetjes. Nee, die zijn voor het slapen. Echte oordoppen. Ja. Roos is echt de festival godmother. Ja. Valt echt ja, heel erg mee. Maar gebruiken jullie elk festival drugs? Nemen jullie het altijd mee? Ik gebruik eigenlijk geen drugs. Festival is wel het moment. Maar niet iedereen van de vriendengroep. Dus je hoeft helemaal niet dat te doen of mee te nemen. Nee. Dat kan alleen leuk zijn als je er zin in hebt. Ja. Maar dus ook al dat, weet ik veel, dat meenemen en dat juridisch advies en zo. Je kan nog steeds gewoon heel leuk naar een festival gaan en geen drugs gebruiken. Ja. Laat dat duidelijk zijn. Het is echt zo, want ik kwam bijvoorbeeld ook, ik was toen naar Pinkpop en toen de Rolling Stones er waren. En toen had ik ook echt zo'n ervaring dat ik wel high leek, maar dat was niet. Want ik had geen drugs of geen alcohol, maar gewoon die samenkomst van mensen en de muziek. En toen dacht ik van, wow, zijn hier mensen die de Rolling Stones in hun beginjaren hebben gezien? Zijn hier met hun kleinkinderen? En gewoon de sfeer en alles. Zeg maar, er zijn zoveel omstandigheden die er al voor kunnen zorgen dat het festival gewoon al een lijpe ervaring wordt. Ja. Dat zonder is waar. Een soort van high and light. Nee, ja, dat is echt waar. Klopt. Je hebt het ook echt niet nodig of iets. Nee. Comment van de week. Goed, gaan we door naar de comment van deze week. Deze vond ik echt top. Wat een lelijke kledingstijl hebben die meiden tegenwoordig. Dan is Roos, gaat niet over mij. Dan is Roos zo mooi, maar draagt ze zo'n lelijke broek. Nou, daar ben ik het helemaal mee eens. Volgens mij heb ik deze zelf geschreven. Nee, weet je wat het is? Dat zijn van die geile mannetjes en die willen jou gewoon strak en bloot zien. Nou, ik heb dus echt meerdere comments gekregen van... Wat een kledingstijl, of wat een reken kledingstijl, Roos. Wat heeft ze aan? Het is niet eens sexy. Dat kan niet helemaal niet voor dit programma. Yeah. En dat is niet, ik weet niet of deze comment daarop bedoelt, maar... Helemaal mee eens. Ja, ik snap het volledig. Dus we gaan het meenemen. Ja. Ja, want Roos, hoe kies jij je kleding uit in de ochtend? Iets wat binnen een straal van een vierkante meter ligt. En dat trek ik aan. En ja, dat kan je zien. Dat is echt zo. Hoe lang doe je erover om op te staan? Andere keer. Andere keer gaan we het hier over hebben. Goed, dat was hem weer voor deze week. Oh. Jongens, echt al voorbij. Vond ja. echt leuk. Je maakt echt stappen. Ja, dankjewel. belangrijk, vergeet ons niet te volgen op onze socials. Spuiten en slikken. @spuiten en slikken. En laat ons weten wat je zou willen zien. Ja. En horen. Ja. Want dat gaan we dan doen. Ja. Je kan ons gewoon DM'en. Ja. Dus dat. Leuk. Ja. En Diva, heb jij al een nieuwe liefde gevonden? Nieuwe vlam? Ja, jij. Ik heb mijn pijlen op jou gericht. Ja, dat kunnen we gaan regelen. Oh, echt? Ja. Nou, wat gaan we doen? Zou jij haar doen? Naar festival? Ja, zou je me doen. Nooit, ik zou er niet op spugen. Gadver. Ook van jou. Spuiten en slikken, de podcast. Voor je wekelijkse portie seks en drugs.